Plan Brouwerseiland wordt weer weggestemd. Politiemensen in Zeeland overbelast. En geen poldertracé voor de Zandijk bij Ierseke. Kijk mee naar ons weekoverzicht van dag tot dag. Er komt weer stroom uit de Oosterscheldekering. De 5 getijdenturbines van het bedrijf Tocardo draaien weer en wekken daarmee elektriciteit op. Het bedrijf overleefde 2 faillissementen en houdt met nieuwe investeerders uit het Verenigd Koninkrijk de hoop voor Zeeland als modelprovincie voor getijdenenergie levend. De plaatsing van 5 turbines tussen 2 pijlers in de Oosterscheldekering was in 2015 groot nieuws. Het bedrijf Tocardo zorgde ervoor dat in Zeeland voor het eerst stroom verkocht werd, opgewekt door de krachten van het getij. Het illustreerde de ambities van provincie Zeeland om op termijn tienduizenden gezinnen van deze stroom te voorzien. Maar Tocardo had de wind tegen om in duurzame energietermen te blijven en ging tot 2 keer toe failliet. Toch blijkt de installatie van onderwaterwindmolens nog steeds aantrekkingskracht te hebben op investeerders. Het was voor de nieuwe investeerders een unieke kans om toegang te krijgen tot bewezen robuuste technologie uit Nederland. Een plan voor het invullen van meerdere stroomgaten in de kering stuit op veiligheidsbezwaren van Rijkswaterstaat. Terwijl juist veel turbines de zaak rendabel zouden kunnen maken. Door de grote hoeveelheid van het aantal turbines is zo'n business case rendabel te maken. Waardoor je ook een kostenreductie kunt realiseren en ook de kostprijs van opgewekte energie direct kan dalen. De wens is om 60 tot 100 megawatt op termijn met getijdenstroom op te gaan wekken. De realiteit is dat er nu 1,25 megawatt wordt opgewekt. Van Une denkt dat, net als met windenergie op zee, getijdenenergie uiteindelijk omarmd gaat worden. Hetzelfde kan gaan gebeuren en gaat gebeuren voor getijdenenergie. Op het moment dat je grotere parken gaat realiseren, nemen ook de financiële risico's af en het vertrouwen in de technologie toe. Om de waterkwaliteit van het Grevelingenmeer te verbeteren, zou in de Brouwersdam een grotere doorlaat naar de Noordzee moeten komen. De hoop op grootschalige toepassing van getijdenenergie is gevestigd op dat project. Concrete plannen daarvoor worden over een paar jaar verwacht. Openbare basisschool De Tweemaster in Goes is dicht, omdat bij een leerling het coronavirus is vastgesteld. Docenten en ander personeel dat in contact is geweest met de besmette leerling moeten in quarantaine. 2 andere docenten zaten al in quarantaine omdat ze corona hebben. En daardoor krijgt De Tweemaster de roosters niet meer rond. Leerlingen krijgen nu thuisles online en voor kinderen van ouders die dus niet thuis kunnen blijven, wordt opvang geregeld. De 7 projectielen die door een magneetvisser uit het kanaal door Walcheren zijn opgevist, blijken geschutsgranaten te zijn. Dat meldt de explosieve opruimingsdienst, de EOD, die erbij was gehaald. De granaten komen vermoedelijk uit de periode tussen de Eerste Wereldoorlog en het einde van de Tweede Wereldoorlog. Op 2 granaten staat in ieder geval duidelijk het jaartal 1925. Een van de granaten is ter plekke vernietigd, een andere huls was leeg. En de andere 5 zijn meegenomen voor onderzoek. Als je kijkt naar toeristische overnachtingen, was deze afgelopen zomer voor Zeeland een topzomer. Er waren bijna 5,5 miljoen overnachtingen in Zeeuwse hotels, campings en vakantieparken. En dat is een kleine stijging ten opzichte van vorig jaar en ook het hoogste aantal ooit gemeten. Veel Duitsers en Belgen haakten door corona af, maar dat werd ruimschoots goed gemaakt door de toestroom van Nederlandse gasten. Friesland, qua toerisme vergelijkbaar met Zeeland, laat trouwens eenzelfde ontwikkeling zien. Politiemensen in Zeeland dreigen door de coronacrisis overbelast te raken. En daarom luidt politiebond ACP de noodklok. Minder agenten kunnen de straat op, terwijl er voor handhaving van bijvoorbeeld illegale feesten juist meer mensen nodig zijn. En dat wringt. Als er noodhulp gewenst is, als mensen 112 bellen, dringend politie nodig hebben, dan moet de politie daar gewoon zijn. Als er veel collega's, politiemensen uitvallen in de diensten en daardoor gaten ontstaan, dan kan het zomaar zijn dat de burger langer moet wachten totdat de politie er is. En dat is natuurlijk wel een kwalijke zaak en ook iets waar wij als ACP al jaren voor waarschuwen. Deze week zijn door het kabinet strengere maatregelen aangekondigd waar handhaving van de politie bij nodig is. En dus voor de politie nog meer werk.
Ja, als er vanavond extra maatregelen aangekondigd gaan worden, dan denk ik dat we vooral als maatschappij ook de hand in eigen boezem moeten steken. Wat ik terughoor van onze politiecollega's is dat zij gewoon zien dat er veel feesten zijn. Mensen toch veel naar buiten gaan, zich niet houden aan de afstand. Ja, en daardoor dus de besmettingen de laatste tijd zo hoog zijn geweest. De verdachte van het doodrijden van een 42-jarige vrouw uit Vlissingen zegt dat hij op dat moment geen straatrace hield. Dat zei zijn advocaat bij de start van de rechtszaak. De 27-jarige man wordt verdacht van doodslag. En het Openbaar Ministerie houdt vol dat de man die dag in juni wel degelijk deelnam aan een straatrace, omdat er veel te hard gereden zou zijn. Er zou ook nog een tweede auto bij betrokken zijn. De rechtbank besliste dat de verdachte vast blijft zitten. De COVID-teststraat in Sint Maartensdijk opende dinsdag in een oude bouwmarkt aan de Nijverheidsweg. De GGD denkt dat er naast inwoners van Tholen ook veel Brabanders gebruik van gaan maken. Het zand dat wordt weggehaald om de nieuwe sluis bij Terneuzen aan te leggen krijgt een mooie herbestemming. Het wordt gebruikt om de kust bij Knokke te versterken. 4 keer per dag gaat er een schip vol zand uit Terneuzen naar Knokke. Daar wordt het een paar 100 meter voor de kust gestort. Nationaal schoolontbijt dinsdag, maar ouders mogen de scholen niet in vanwege corona. En dus moesten de meester en juffen van de Klimroos in Krabbedijk alles zelf klaarzetten. Het was vroeg op vanochtend en daarom heb ik eerst zelf thuis lekker ontbeten om genoeg energie op te doen. En ja, daarna moest ik op school aan de bak inderdaad om alles klaar te zetten. Dus ja, dat was eventjes aanpoten om op tijd klaar te zijn. Alle kinderen in deze klas zeggen elke dag te ontbijten voordat ze naar school gaan. Op eentje na. Omdat ik soms geen echt honger heb en eet ik niet. Maar nu wel? Ja. Smaakt het? Ja. Strengere coronamaatregelen deze week aangekondigd door het kabinet, maar contactberoepen mogen blijven werken. Bij deze kapsalon in Terneuzen merkten ze al dat het drukker was dan normaal, want klanten waren toch een beetje bang dat de kappers weer dicht zouden moeten. Maar dat bleek dus niet het geval. Ja, ik ben zeer zeker opgelucht, ja. Zat je een beetje in de rat? Ja, tuurlijk. Ik denk dat elke ondernemer bang is om zijn onderneming te sluiten, ja. En ook in de bibliotheken was het druk. Veel mensen kwamen nog snel even hun slag slaan. Het lijkt een beetje op hamsteren, toch wel. Ja, want nemen mensen ook echt veel meer boeken mee als anders? Ja, het is, naast dat het druk is het ook echt wel dat mensen grotere hoeveelheden meenemen. Je mag op je bibliotheek de meeste bibliotheekpassen 15 boeken. En ja, we zien dat mensen dat echt wel doen. Lise, dat is een boekenwurm, dus die wilde toch nog graag even nieuwe boeken hebben. Ik heb gauw nog even een paar boeken gehaald, dat ik er even tegen kan. Hoe belangrijk is de bibliotheek voor u? Ja, hartstikke belangrijk. Hartstikke belangrijk. Komt daarmee toch, als je een boek leest, kom je toch in een andere wereld. En ja, het is gewoon hartstikke belangrijk. Ja, zeker weten. Jezelf laten testen en binnen een kwartier horen of je wel of geen corona hebt. Woensdag ging in Zeeland de eerste commerciële snelteststraat open bij landgoed Rijkholt in Giesdijk. Het gaat heel soepel. In je auto rij je naar beneden en komt iemand naar je toe, die neemt de test af en je rijdt weg en je hebt een kwartier later de uitslag in je inbox. Mensen krijgen daardoor sneller een beeld van hoe ze ervoor staan. Ik vind alleen, ja, de prijs vind ik niet echt te rechtvaardigen, zeg maar. Ik heb zoiets van, ja, er moeten mensen betaald worden natuurlijk, dat snap ik. Maar ja, ik vind het een goede insteek. Het mag allemaal wel wat sneller. Natuurlijk als bedrijf, als je medewerker een dag thuis zit of het kost je €100... ja, dat is het pennywise pound foolish om het niet te doen, denk ik. Een snellere test betekent sneller wetenschap, snel dingen kunnen doen. Hoeft het bedrijf niet zonder personeel te zitten. Want ja, stel dat ik het wel heb, kan ik gelijk actie ondernemen. De identiteit van de man die dood werd gevonden bij de Oesterdam is bekend na een tip via het programma Opsporing Verzocht. Het gaat vrijwel zeker om een 49-jarige Colombiaan. Hij zou een paar maanden verbleven hebben in het Brabantse Sint-Willebrord. De politie zat eerst op het verkeerde spoor omdat de man een vals paspoort bij zich droeg. Op foto's van het dode lichaam is te zien dat de man zwaar mishandeld is. De politie gaat ervan uit dat hij niet op de Oesterdam, maar ergens anders is vermoord.
Boeren op Tholen zijn blij met het voorstel in de Tweede Kamer om het water van het Volkrak-Zomeer zoet te houden. Daardoor kunnen ze ook in de toekomst hun land blijven besproeien. Het plan uit 2014 om het Volkrak-Zomeer te verzilten voor een betere waterkwaliteit stuitte vanaf het begin op veel weerstand. De klimaatverandering, zie je dat het steeds droger wordt allemaal op het land. En dan is gewoon de beschikbaarheid van zoet water enorm belangrijk voor die land- en tuinbouw. Nou, hier hebben we dus volop in de streken kunnen profiteren van dat water. En dan is dit bericht wat we nu krijgen dus heel erg belangrijk. De afgelopen jaren is de waterkwaliteit al flink verbeterd. Het kabinet moet nog instemmen met het voorstel. De lederschildpad die in september opdook in Oosterschelde is dood aangespoeld in Denemarken. Over het beest van bijna 2 meter lang waren geen zorgen toen. Hij zou genoeg eten kunnen vinden in de Oosterschelde, maar nu is hij na een storm doodgevonden door een groep kleuters bij de Noordzee in Denemarken. De Zanddijk bij Ierseke wordt aangepakt en aangepast. Dat heeft Provinciale Staten vrijdag besloten. De weg is een van de gevaarlijkste wegen van Zeeland en er wordt al jarenlang over gepraat hoe de verkeerssituatie daar beter kan. De Zanddijk is de verbindingsweg tussen de A58 en Ierseke. Het is een bochtige dijk waar regelmatig ernstige ongelukken gebeuren. Er is 10 jaar over gepraat en er bleef uiteindelijk 2 plannen over. De dijk opknappen of kiezen voor een nieuwe weg, dwars door de polder. Aanleg van een nieuwe weg heeft een tijd de voorkeur gehad. Betere aansluitingen en geen smalle dijk meer. Maar er was geen landelijke medewerking. Nog Rijkswaterstaat, baas van de A58, nog het Rijk wilde aan die nieuwe weg meewerken of betalen. Dus koos het dagelijks provinciebestuur voor een goedkopere optie. Het aanpakken en aanpassen van de huidige weg. Provinciale Staten stemden vandaag in met dat plan. Volgens het CDA kan het ook niet anders. Het Rijk is glashelder. Nu niet, dan niet en nooit niet gaan we bijdragen. Het is nogal wat, meneer de voorzitter, als je daar woont. Als je daar misschien generaties lang woont en aan de hand van een beslissing van de provincie moet dat huis tegen de vlakte. Omwonenden hebben al gezegd te gaan procederen. Deskundigen zeggen dat de aanpak onveilig is. Toch vindt de meerderheid het een goed plan. Zojuist hebben we met elkaar natuurlijk toch wel vastgesteld dat het van de provincie echt een forse investering vraagt. Dat is ook zo, maar dat hebben wij er graag voor over. De meerderheid althans van de Provinciale Staten. Forum voor Democratie ziet het anders. Voor ons is elke onteigening van een woonstee eentje te veel. En het is overduidelijk dat bij de optie roze-zwart dat er een aantal gezinnen gewoon negatief de huis uit moeten. Maar de meerderheid van het provinciebestuur wil geen uitstel meer en gaat de huidige weg dus aanpassen. Er is veel kritiek op de manier waarop Provinciale Staten gisteren hebben vergaderd. Met plastic schermpjes ertussen dus, maar toch bovenop elkaar. François Babijn van de Partij voor Zeeland voert een strijd tegen het fysiek vergaderen van Provinciale Staten onder de huidige omstandigheden. Hij zegt, dit is tegen het advies van de eigen overheid. Lege stoelen in een verder gevulde statenzaal in Middelburg vandaag. Ondanks de verscherpte maatregelen van het kabinet en de opschaling van de coronasituatie in Zeeland van zorgelijk naar ernstig, besloot commissaris van de Koning Han Polman dat het verantwoord is om met een voltallige statenbezetting te vergaderen. Nou ja, voltallig. Onder andere de Partij voor Zeeland is er niet bij. Omdat wij het niet verantwoord vinden om fysiek te vergaderen in deze tijd. En de wetgever heeft de mogelijkheid geboden om digitaal te vergaderen. Babijn vindt dat Provinciale Staten een voorbeeldfunctie heeft en de richtlijnen van de landelijke overheid moet ondersteunen. Want als je dus aangeeft, burgers van Nederland, blijf zoveel mogelijk thuis. Niet meer dan 2 personen over straat. Dat is toch een heel helder signaal. En wij gaan dan met 50, 60 man in 1 ruimte vergaderen. Die voorbeeldfunctie is sowieso lastig uit te dragen. Zo blijkt uit eerdere vergaderingen in Studio A58. Terwijl daar veel makkelijker afstand gehouden kon worden, vergat een deel van de statenleden die afstand ook daadwerkelijk te houden. Babijn gelooft dat dit niet is uit te bannen met fysiek vergaderen. Nee, je loopt gewoon risico en dat moet je gewoon vermijden en dat kan. Zeeland is de enige provincie waar volledig fysiek wordt vergaderd. Alle andere provincies doen het online of in een zogenoemde hybride vorm. Er zijn dan minder statenleden per onderwerp aanwezig en het stemmen gebeurt thuis per computer. De Zeeuwse statenleden die niet durven te komen, staan nu dus buitenspel. Ze zijn op democratische wijze gekozen, maar ze kunnen geen gebruik maken van een democratische stemrecht. En dat vinden wij niet collegiaal. Die collega's zijn verdeeld in hun opvatting.
Er is sympathie voor de standpunten, maar toch ging de vergadering gewoon door. Forum voor Democratie probeerde in een nieuwe poging om via een motie in Den Haag aan te dringen op het veranderen van de wetgeving, zodat er zowel thuis als in de Statenzaal mee vergaderd en gestemd mag worden. Die motie haalde het niet. Het station in Goes is gisterochtend 2 uur ontruimd geweest nadat er een verdachte tas was gevonden. Rond 8 uur 's ochtends vertelde de politie tegen reizigers dat ze het station moesten verlaten en dat het treinverkeer rond Goes werd stilgelegd. Na onderzoek van onder meer de explosieve opruimingsdienst en de inzet van speurhonden bleek er weinig aan de hand te zijn. Het ging om een dubbele fietstas die bij de lift op het station was achtergelaten. Om 10 uur vrijdagochtend werd het treinverkeer hervat. Vanwege het aantal nieuwe coronabesmettingen deze week is het risiconiveau in Zeeland officieel verhoogd naar ernstig. Zeeland was nog de enige regio waar het lagere risiconiveau van zorgelijk gold. Maar aan die uitzonderingspositie komt dus nu een eind. Brouwerseiland, het park met ongeveer 300 vakantiehuizen op eilandjes in het Grevelingenmeer, lijkt helemaal van de baan. Want donderdagavond zei de gemeenteraad van Schouwen-Duiveland nee tegen het gewijzigde plan voor Brouwerseiland. Raadsleden vonden dat ze veel te weinig tijd hadden gekregen om het nieuwe plan goed te bestuderen. Brouwerseiland, luxe vakantiewoningen op eilandjes in het Grevelingenmeer. Maar de gemeenteraad van Schouwen-Duiveland voelt er niets meer voor. Voor projecten als het voorliggende project is op ons eiland geen plaats meer. En voor dit standpunt is bij voor- en tegenstanders overeenstemming. Genoeg is genoeg. Gisteravond zei de raad nee tegen een vernieuwd plan voor Brouwerseiland. Een eerder plan was vorig jaar al gesneuveld bij de Raad van State. Dat dit nu weer niet lukt, vindt een enkel raadslid jammer. Dat partijen draaien is ieders goed recht. Maar de VVD heeft dat niet gedaan, omdat we van mening is dat de hele procedure weliswaar lang, maar compleet is gevoerd. En we de zoete vruchten van het project voor ons eiland in beeld hebben gehouden. Maar de meeste raadsleden zijn blij dat het niet doorgaat. Wat we echt niet willen, dat is verkermissing en het volbouwen van de kust. De rust en de ruimte die we hier hebben, dat zijn onze pareltjes en die moeten echt behouden blijven. D66 heeft de vorige ronde tegen Brouwerseiland gestemd en sindsdien vele malen duidelijk gemaakt dat we tegen Brouwerseiland zijn en blijven. Laat dat voorop staan. Voorlopig is het project Brouwerseiland dus van de baan en misschien gaat het voorgoed niet door. En Emma Heesters is de winnares geworden van de MTV Best Dutch Act. De zangeres uit 'Schravenpolder won van onder andere Davina Michel en Suzanne en Freek. Emma Heesters is de eerste vrouw in 10 jaar tijd die deze award wint. De laatste keer dat dat gebeurde won Carol Emerald. De afgelopen jaren ging de prijs naar onder andere Broederliefde en Kensington. Emma Heesters stond dit jaar op 2 in de top 40 met het nummer Pa Olvidarte, dat ze samen opnam met Rolf Sanchez. En zo zijn we weer aangekomen bij vandaag en bent u helemaal bijgepraat over het belangrijkste nieuws in Zeeland van de afgelopen week. Voor het laatste nieuws kunt u natuurlijk ook terecht op onze app of onze site omroepzeeland.nl. Ik wens u een fijne avond en graag tot morgen.